ze naar dat verlangt, naar water zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Welkom in deze online eredienst van de Evangelische Kerk van Bilze. We zijn heel blij dat je weer kijkt, dat je er weer bij bent. En ik hoop dat we ook vanmorgen God mogen grootmaken, God mogen eren. Dus laat ons samenkomen om voor hem te jubelen, om hem te prijzen. Laat ons voor zijn aangezicht komen. Ik zou zeggen, zing mee, treed toe. Laat ons jubelen voor de Heere, juichend ter ere van de rots onzes heils. Laat ons met lofzang voor zijn aangezicht komen, ter ere van hem juichen bij snarenspel. Want de Heere is een groot God, een groot koning boven alle goden, in wiens hand nog een loflied zingen. Prijs Adonai. En vlak daarna zingen we Oceans, twee liederen uit Opwekking die heel gekend zijn. Oceans gaan we in het Nederlands zingen. En daarna hebben we iets heel speciaals voor vandaag. Dus als
de kinderen niet mee aan de computer of aan de tv of aan de tablet zitten, dan is nu de moment om ze te gaan zoeken. Je hebt daar 2 liederen de tijd voor, want zelfs doen we iets heel speciaals, ook voor de kinderen. Maar eerst prijs Adonai. Als hij, de leeuw, maar ook het lam, gezeten op de troon. Bergen buigen neer, de zee verheft haar stem voor de Allerhoogste Heer. Prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen aanbidden. Wie is als hij, de leeuw maar ook het lam, gezeten op de troon. Bergen buigen neer, zee verheft haar stem voor de Allerhoogste Heer. Prijs Adonai, wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen aanbidden. Wanneer de zon opkomt, totdat zij ondergaat. Prijs Adonai, alle naties van de aard, alle heiligen zouden falen,
faalt u niet, want uw trouw houdt stand. En als de golven overslaan, dan blijf ik hopen op uw naam. Mijn ziel vindt rust, want in de storm bent u dichtbij. Ik ben van u en u van mij. Oh, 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 oh. Geest van God, leer mij te gaan over de golven, in vertrouwen u te volgen, te gaan waar u mij heen leidt. Leid mij verder dan mijn voeten kunnen dragen, ik vertrouw op uw genade, want ik ben nu nabijheid. Geest van God, leer mij te gaan over de golven, in vertrouwen u te volgen, te gaan waar u mij heen leidt. Leid mij verder dan mijn voeten kunnen dragen, ik vertrouw op uw genade, want ik ben nu nabijheid. De golven overslaan, dan blijf ik hopen op uw naam. Mijn ziel vindt rust, want in de storm bent u dichtbij. Ik ben van u en u van mij. Heere God, wat een ongelooflijk ding om te weten. Dank u wel dat we altijd bij u mogen schuilen. Dank u wel dat we altijd in uw armen veilig zijn als de golven overslaan, Heer. Dank u wel, Heer, dat u ons kent en dat u weet wat er in ons omgaat. Dank u wel, Heer, dat u koning bent en dat u betrokken bent in ons leven. Heer God, dank u wel dat u ons anker mag zijn. Dat we altijd standvastig kunnen zijn in u. U bent goed, Heer, dank u wel. En als de golven overslaan, dan blijf ik hopen op uw naam. Mijn ziel vindt rust, want in de storm bent u dichtbij. Ik ben van u en u van mij.
Dag lieve kindjes, fijn dat jullie er allemaal bij zijn. We gaan zo dadelijk samen een liedje zingen. Het liedje maakt een vrolijk geluid voor de Heer. Nu, een vrolijk geluidje maken, dat kan op verschillende manieren. Klappen, juichen, zingen, fluiten. Wat het ook maar is, doe maar goed mee en maak maar lekker veel lawaai. Goed, maar het moet wel vrolijk zijn natuurlijk. Hè? Hier gaan we. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Met de bel van je fiets op de maat. Want een vrolijk geluid maakt je blij. Doe je mee, want ook jij hoort erbij. Zing het uit, roep het uit. Oi, oi, oi! Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Je bruin bent of schroeten of blond. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Met je hand of je voet of je mond. Want een vrolijk geluid maakt je blij. Ben je ziek of gezond, kom erbij. Ook je stem is van hem. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Hoi, hoi, hoi! Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Maak een vrolijk geluid voor de Heer. Hallo! Wat vind je van mijn outfit? Mooi, hè? Dat komt omdat ik dien in het Romeinse leger. Ik ben een van de duizenden legermannen. Keizer Tiberius is een grote baas van ons leger. Hij woont in Rome. Het Romeinse leger is heel sterk. En in heel veel landen zijn wij de baas. Maar ik werk in Israël. In de stad Capernaum. De stad Capernaum ligt vlakbij een meer. Het is er heel mooi. De zon schijnt elke dag. Er is voldoende eten en drinken. Er zit superveel vis in het meer. Het is hier geweldig. En dan nog iets. Eigenlijk verdien ik heel veel geld. Ik heb een zeer goed salaris. Dat komt omdat ik chef ben. Een hoofdman dus eigenlijk. Nu, in het leger hier in België is dat een beetje anders. Daar heb je soldaten, onderofficieren, officieren, kolonellen. Maar in het Romeinse leger is dat, ja, dus een beetje anders. Ik ben een honderdman. Of met een moeilijker woord, centurion. Wat wil te zeggen, 100 man? Ik sta boven 100 soldaten. Ik ben de baas van 100 soldaten. En die moeten allemaal naar mij luisteren. Ik zeg dan tegen de ene, ga. En die moet gaan. En ik zeg tegen de andere, kom. En hij komt. Bij me thuis heb ik ook een slaaf. Slaaf, die werkt voor mij. Ik noem hem liever een knecht. Ik heb die slaaf of knecht, die heb ik gekocht op de slavenmarkt. Mensen die geen geld meer hebben en die nog geld moeten betalen aan een ander en ze kunnen dat geld niet betalen, die hebben dikke pech, want die mensen worden dan verkocht op de slavenmarkt. En ik heb daar dus de slaaf gekocht. En die slaaf, zoals ik al eerder zei, noem ik liever een knecht. En die moet van alle taken bij me thuis doen. Hij moet eten klaarmaken, hij moet poetsen. Hij doet de was en de plas, hij zorgt voor de tuin, hij vertelt verhaaltjes en hij zorgt voor de kinderen. Hij doet eigenlijk bijna alles. Een super lieve knecht dus. Echt waar. Ik heb geluk gehad dat ik juist hem op dat moment heb kunnen kopen. Nu, ik heb je nog niet verteld dat ik al heel lang hier in het stadje Capernaum woon. En in dit mooie land Israël. En ik mag het eigenlijk niet luid op zeggen. Maar ik zeg het toch. Ik vind de mensen in dit land
veel leuker dan de mensen van waar ik vandaan kom. In mijn eigen land, dus van de Romeinen. In mijn hart kwam er... In mijn hart heb ik superveel liefde voor hier dit Joodse volk. En toen dacht ik, toen ik zoveel liefde had, ik ga een synagoge bouwen. Voor de mensen van Capernaum. Moest je het nog niet weten, een synagoge, dat is een Joods gebedshuis. Een soort Joodse kerk. Alle Joodse mensen komen daar bij elkaar, zoals wij in onze kerk doen. Wat waren die Joden blij toen je synagoge had laten bouwen voor hen? En ik heb geleerd, mensen blij maken, daar word je zelf ook super gelukkig van. Ondertussen staat die synagoge er al een tijdje. Hè? En dat is heel fijn, dus, want al die Joden hebben dat super graag. Maar toen gebeurde er iets minder fijn. Iets een beetje naars. Niet met de synagoge gelukkig. Nee, met de synagoge is alles oké. Nee, maar wel met mijn slaaf. Mijn knecht. Mijn knecht kreeg dus nog meer pech. En ik dus ook. Wil je weten wat er gebeurde? Luister. Die allerbeste knecht van mij werd zowat een week geleden ziek. Heel ziek. En nu ligt hij op sterven. Dat betekent dat hij gauw dood zal gaan. Oh. Gelukkig hoor ik fantastisch nieuws. Jezus is in onze stad gekomen. En ik weet het zeker. Hij kan mijn knecht genezen. Dat is nu namelijk de Heer Jezus. Die kan dat. Als je nog maar één woord wil spreken... Dan gebeurt dat. Hij moet maar één ding zeggen en ik geloof dat hij mijn knecht zal kunnen genezen. Dus hij hoeft niet eens bij me thuis langs te komen. Nee, ik ben het ook niet waard. Ja, ik ben misschien wel een 100 man. Ik ben wel een centurion. Soldaten onder mij luisteren naar mij. En ikzelf, ik moet ook luisteren naar de mensen boven mijn rang. Ik moet dus ook op mijn beurt luisteren naar wat de anderen zeggen. Nee, ik ben het niet waard dat Jezus onder mijn dak komt. Als Jezus wil dat mijn knecht beter wordt, dan genees mijn knecht. Als Jezus ook maar één woord uitspreekt, dan zal mijn knecht dus genezen. En weet je, ik ging naar Jezus toe en ik vertelde hem alles, het hele verhaal. En weet je wat hij zei? Ik zeg u, ik heb zelfs in Israël zo'n groot geloof niet gevonden. En Jezus zei tegen mij, ga naar huis en het zal u gaan zoals u geloofd hebt. En ik ging snel naar huis en ik vond mijn slaaf springlevend, helemaal gezond. Mijn knecht was gezond geworden op het moment dat ik met Jezus gesproken had. Wat ben ik hem verschrikkelijk dankbaar. Dankbaar dat het leger mij naar Capernaum gestuurd heeft. Want Capernaum ligt in het bijzondere land Israël. Waar die bijzondere Jezus is. Wat een machtige Heer. Wat een geweldige redder. Bedankt Jezus. Mijn knecht was zo ziek en u hebt hem beter gemaakt. Oh ja, je vindt mijn verhaal trouwens terug in de Bijbel. Matthäus en Lucas in het Nieuwe Testament hebben het opgeschreven. Ja, je kunt het nalezen in Matthäus hoofdstuk 8, vers 5 tot 13. En in Lucas hoofdstuk 7, vers 1 tot vers 10. Dag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden dat we ook eens iets voor de kinderen gedaan hebben. Hartelijk bedankt aan Ruben en aan Emmy om dat voor te bereiden en voor ons te brengen. Vandaag gaan we ook uiteraard iets voor de volwassenen. We gaan luisteren naar een preek van Peter en daarna komen we nog terug voor het slotlied. Tot ziens. Goedemorgen, broeders en zusters. We zijn ondertussen al in de tweede maand van de lockdown. We zijn 3 mei, de vijfde zondag eigenlijk al, dat we een online dienst organiseren. Ook deze morgen wil ik met u een woord delen uit de Thessalonicensbrief. Maar voor we dat gaan doen, wil ik even een korte zegen vragen. Hemelse Vader, dank u wel voor uw woord. Dank u wel voor de techniek die ons ook de mogelijkheid geeft om op een of andere manier met elkaar in contact te staan, met elkaar te kunnen delen. En wilt u ons ook deze morgen bemoedigen met uw vrede en met uw genade die we door Jezus Christus hebben ontvangen. Wilt u de boodschap zegenen, dat wil ik u vragen in Jezus' naam.
Amen. Ik wil met u deze morgen een stukje behandelen in de eerste brief die Paulus aan de Thessalonicenzen geschreven heeft. De eerste 10 versen, we gaan dat zo dadelijk lezen. Maar ik denk dat het van belang is om eerst de geschiedenis heel even kort te belichten om te zien hoe dat Thessalonica eigenlijk ontstaan is. Nu, die geschiedenis die kunt je lezen in Handelingen 10, Handelingen 17, van vers 1 tot 9. En dat vertelt eigenlijk de oprichting van die gemeenschap in Thessalonica. En dat is door Paulus en zijn partner Silas. En dat was een tweede zendingsreis die ze deden. En ook de jonge Timotheus, die was erbij. Een bekeerling eigenlijk van Paulus op zijn eerste zendingsreis. En ze reizen als groep. En ze wouden eigenlijk het evangelie naar veel nieuwe plaatsen brengen. En toen gaf God eigenlijk Paulus een roeping om nog verder van Jeruzalem weg te gaan, dieper in het Romeinse Rijk, en over te steken eigenlijk naar het gebied in Macedonië, dat tegenwoordig Griekenland heet. En ze kwamen door de stad Filippi, en toen verhuisden ze eigenlijk naar Thessalonica. En dat is eigenlijk een havenstad, een doorgang eigenlijk ook in de oud-westelijke doorgang eigenlijk van het Romeinse Rijk. Het is een belangrijke stad, was ook een grote stad. En dat verslag dat kunnen we lezen in Handelingen 17. En in die 9 versen is het eigenlijk heel veel actie. We ontdekken onder andere dat Paulus er maar niet al te lange tijd is geweest. Er wordt gesproken over 3 sabbats dat hij heeft bijgewoond. We weten dan niet precies hoe lang dat zou kunnen zijn. We weten niet wanneer die valde, maar hoe lang zal het zijn geweest. En toen er onder de Grieken die in die synagoge kwamen, vele bekeerden en een hele grote groep Joden eigenlijk daar niet zo zagen zitten, toen zijn er eigenlijk rellen ontstaan en heeft men eigenlijk op een harde wijze de vervolging gestart tegen die groep van Paulus. En ze zijn moeten vluchten naar Bernea en dan later hebben ze nog verder moeten vluchten, want zij bleven hun achtervolgen. En Paulus moest eigenlijk een gemeente achterlaten waar hij eigenlijk in verhouding weinig tijd heeft ingestoken. Er is weinig tijd geweest om te bouwen. En ik kan me voorstellen dat hij zich misschien wel ongerust heeft gemaakt van ja, wat gaat daar van overschieten? In moeilijke omstandigheden, met vervolging, weinig onderwijs, weinig kunnen bouwen aan een kerk. Hoe zou dat toch maar verlopen zijn? En we weten dat hij ongeveer een jaar later, het is Timotheus stuurt, als hij in Korinthe is, voor te horen hoe dat eigenlijk ging. En dan kregen ze eigenlijk hoopvol nieuws. Zelfs buitengewoon hoopvol nieuws. Dat die kerk levend en gezond en krachtig was, ondanks alle vervolging. En dan is het belangrijk om de vraag te stellen, ja, hoe komt dat toch, dat die gemeenschap in Thessalonica, die ondanks al die vervolgingen toch blijken tonen van een vitale gemeenschap. En dat is ook het thema eigenlijk deze morgen, een vitale verbinding heb ik dat genoemd. Vitaal kennen we dat woord. Vitaal komt eigenlijk van iets dat absoluut nodig is om te kunnen functioneren. We hebben dat in de techniek, maar ook in ons menselijk lichaam hebben we onderdelen die van, we noemen dat vitaal belang zijn. Dus een hart is een onderdeel dat van vitaal belang is. En zonder hart kunnen we als mensen niet functioneren. En ik denk ook hier met Thessalonica dat er inderdaad een vitale verbinding nodig is om als kerk te kunnen functioneren. En dat Paulus het eigenlijk wel uiteenzet waar het om draait, wat van vitaal belang is om die verbinding te hebben als gemeenschap. En hij behandelt dat eigenlijk in de eerste 10 versen van Thessalonicenzen. En ik wil met u dus een aantal dingen eigenlijk uitpikken.
En ik ga ze eerst voorlezen en er staat het volgende. Paulus, Silvanus, Timotheus aan de gemeente van Thessalonicense, die in God de Vader en de Heer Jezus Christus is, genade zij u een vrede van God, onze Vader en van de Heer Jezus Christus. En we danken God altijd voor u allen, wanneer wij aan u denken in onze gebeden, en zonder ophouden denken aan het werk van uw geloof, de inspanning van uw liefde en de volharding van uw hoop op onze Heer Jezus Christus voor het aangezicht van God en Vader. Wij weten immers, geliefde broeders, uw verkiezing door God. Want onze evangelie is niet alleen met woorden tot u gekomen, maar ook met kracht en met Heilige Geest en met volle zekerheid. En u weet immers hoe wij in uw midden geweest zijn ter wille van u. Ook u bent navolgers geworden van ons en van de Here toen u het woord aannam, te midden van veel verdrukking met blijdschap van de Heilige Geest, zodat u voorbeelden bent geworden voor alle gelovigen in Macedonië en in Achaïe. Want van u heeft het woord van de Here luid geklonken, niet alleen in Macedonië en Achaïe, maar ook in alle plaatsen heeft uw geloof zich in God verspreid, zodat het niet nodig is dat wij daarvan iets zeggen. Want ze vermelden zelf over ons hoezeer wij ingang bij u hebben gekregen en hoe u zich van de afgoden tot God bekeerd hebt om de levende en waarachtige God te dienen en zijn Zoon uit de hemel te verwachten die hij uit de doden heeft opgewekt, namelijk Jezus die ons verlost heeft van de komende toren. En dat kunnen we lezen in de eerste brief aan de Thessalonicenzen, hoofdstuk 1 van 1 tot 1:10. En de vraag die we stellen, en die eigenlijk ook in dat stukje behandeld wordt, wat zijn nu eigenlijk die vitale verbindingen die zorgden voor leven ondanks die vervolging? En als we gaan kijken naar het middelste gedeelte van de verse, dan geeft Paulus eigenlijk een beschrijving van hoe het geloof werd geboren en hoe het werd beleefd. Het gedeelte wordt in de brief beschreven aan de hand van zijn eigen beschrijving, die hij ontvangt via Timotheus, wat hij daar gezien heeft. En aan de andere kant, dus het gedeelte daaronder, een verslag van wat andere mensen vertelden, wat ze gehoord hadden. En je zult zien dat er eigenlijk een hele mooie parallel zit tussen wat Paulus via Timotheus gezien heeft en wat anderen over de Thessalonicenzen hebben beschreven wat God daar aan het doen was. En het eerste element dat opvalt in het middelste vers, vers 4, we weten immers, broeder, staat er, van uw verkiezing door God. Die kerk was geen mensenwerk. Die kerk was niet omdat Paulus zo fantastisch was, of omdat hij zo geweldige argumenten had, waardoor die eigenlijk voortgekomen is. Het was ook geen nieuwe club, of een nieuwe beweging, om opgewonden over te geraken, of zelfs een nieuwe predikant om te volgen. Tegenwoordig heet dat anders, dan noemen ze influencers, heet dat tegenwoordig. Paulus zegt heel nadrukkelijk van, kijk, dit is niet het werk van mensen. Dit is niet het werk van mensen, maar het werk van God. God had hen uitgekozen en God had die gemeenschap gevormd. En hij illustreert ook het idee van Gods keuze met aspecten van zijn bediening daar ook. Want ons evangelie is niet alleen met woorden tot u gekomen, maar ook met kracht en met de Heilige Geest en met volle zekerheid. Paulus was een dienaar, was een middel om die mensen in Thessalonica het evangelie te vertellen, maar het was God die het gedaan heeft. Ik denk dat dat een eerste heel belangrijk punt is voor elke gemeenschap die zichzelf christen wil noemen, dat het God is die dat doet. Een tweede belangrijk gegeven is dat het geloof werd uitgedrukt in hun leven door een ommekeer. Een hele duidelijke ommekeer. We lezen verder in datzelfde vers, ook u bent navolgers van ons en van de Here toen u het woord aannam te midden van veel verdrukking. Ze imiteerden eigenlijk, om het zo te zeggen, de manier waarop Paulus en de anderen hun geloof beleefden, uitleefden. Maar het gevolg was natuurlijk wel veel vervolging.
Jezus die werd ook zelf vervolgd en is uiteindelijk ook gestorven voor wie hij was. En Paulus en vele anderen zijn ook vervolgd voor hun geloof. Nu waren ook zij bij Gods volk terechtgekomen en waren zij evenzeer, stonden zij voor wat juist en waarachtig was, waren ze trouw met Jezus Christus, hun verlosser, maar ze betaalden hiervoor de prijs van de vervolging. Maar let wel, zij hebben ook Paulus en de anderen nagebootst, en wat staat er? Met blijdschap van de Heilige Geest. Het bewijs van hun verandering in hun leven werd uitgedrukt door een ongelooflijk doorzettingsvermogen en vreugde. En dat staat een beetje vreemd, want men zou juist verwachten dat vervolging verdriet zou geven. Dat vervolging niet samengaat met vreugde. En toch zeker niet in dezelfde zin, zoals hier. Maar in dit licht van het alles wat daar gebeurd was, in het licht van de tegenstand en de vervolging, werden deze mensen toch gekenmerkt door vreugde. Het was Gods geest die hun duidelijk had gemaakt wat de waarde was van de kruisdood van Christus in hun leven, waardoor deze vreugde sterker was dan het enorme verdriet en de ellende die ze moesten dragen door de vervolging omdat ze geloofden. En dat veranderde leven, dat kwam tot uiting in het gewone leven van dag tot dag. Maar Paulus gaat verder met te zeggen, en dan haalt hem eigenlijk, of citeert hij wat hij van anderen heeft gehoord, zodat uw voorbeelden, in vers 7 is dat, zodat u voorbeelden bent geworden voor alle gelovigen in Macedonië en Achaïe. Want van u uit heeft het woord van de Heer luid geklonken, niet alleen in Macedonië en Achaïe, maar ook in alle plaatsen heeft uw geloof in God zich verspreid, zodat het niet nodig is dat we er iets over vertellen. Paulus hoorde in andere steden waar hij kwam, verhalen vertellen over wat God gedaan had in Thessalonica. En de mensen vertelden dat het woord van God luid had geklonken. En deze kerk die was eigenlijk zo verbazingwekkend, vol vuur en vlam voor God vanwege het werk van Christus in hun leven, dat het nieuws zich verspreidde in alle regio's, ondanks alle vervolging. En we waren nu in deze gedeelte de twee vitale verbindingen die zorgden voor leven ondanks de vervolging. 1. We hebben gezien het werk van God zelf. En 2. De andere kijk op het leven. Men had een ommekeer gemaakt. Met als gevolg een hele zichtbare verandering in uw leven. Laten we nu eens kijken naar die middelste verse. Het middelste gedeelte, maar de versen die ervoor staan en ernaast staan. Want ook daar zien we een prachtige, parallele foto, als ik het zo mag zeggen, van hoe de Paulus zag wat God in de Thessalonicenzen had gedaan en hoe andere mensen zagen wat God had gedaan. Maar wat zijn, of waarop zijn die vitale verbindingen, waar we zojuist over gesproken, waarop zijn die gebouwd? En wat is er zo belangrijk dan? Hoe deden ze dat eigenlijk? En wat zijn eigenlijk de kernwaarden, de karakterwaarden, voor mijn part kunt je zeggen, waarvoor, waar ze zelf de focus hadden opgelegd? Of wat zij belangrijk vonden? En Paulus die spreekt in zijn brief over drie zaken. Hij spreekt over geloof, liefde en hoop. En ik lees het voor, vers 2 en 3. Wij danken God voor u allen wanneer wij aan u denken in onze gebeden en zonder ophouden denken aan het werk van uw geloof, de inspanning van uw liefde en de volharding van uw hoop op onze Heer Jezus Christus voor het aangezicht van God de Vader. Dus hier is zo wat een typische Paulus-opsomming, doet hij wel meer, dat hij 3 in 1 opsomt om iets belangrijk onder onze aandacht te brengen. Kernwaarde eigenlijk, wat Paulus als kernwaarde beschouwt van ons leven in Christus. Geloof, liefde en hoop. En hij zegt eerst en vooral dat hij zich hun geloofswerk herinnert. En dat klinkt bijna als een tegenstrijdigheid, want is niet het punt dat juist we verlost zijn op basis van geloof en niet op werken?
Hoe kun je dan in hemelsnaam een werkend geloof hebben? Jezus heeft het er ook over. Wat wil Paulus nu zeggen met dat werkend geloof? In Johannes 6 spreekt Jezus over het brood des levens en dan zegt hij het volgende. We lezen Johannes 6, vers 26, 29 en daar staat, Jezus zeide, voorwaar, ik zeg u, u zoekt mij niet om de tekenen die u gezien hebt, maar omdat u van de broden gegeten hebt en verzadigd bent. Werk niet om het voedsel dat vergaat, maar om het voedsel dat blijft, tot in het eeuwige leven. Dat de Zoon des mensen u geven zal, want hem heeft God de Vader verzegeld. En ze zeiden dan tot hem, wat moeten wij doen, opdat wij de werken van God mogen verwachten? En Jezus antwoordde en zei tegen hen, dat is het werk van God, dat u gelooft in hem die hij gezonden heeft. Jezus zegt eigenlijk dat het geloofswerk gekenmerkt wordt eigenlijk door het feit dat zij op God vertrouwden, dat ze verwachten dat hun brood, het brood des levens, van God kwam. En ze vertrouwden op Jezus als hun Messias, als hun verlosser. En kijk nu naar die parallele beschrijving, als je naar vers 9 gaat, daar zie je eigenlijk precies hetzelfde staan, maar in andere woorden. En daar staat hoe ze zich van de afgoden tot God bekeerd hebben. Ook dat is een verwijzing eigenlijk naar geloofswerk. Het is een actief gegeven, het is niet passief, het is niet dat je in de zetel doet, of dat je achter je bureau doet, of in een stil hoekje in de gebedsruimte. Nee, het is iets actief. Het is eigenlijk met een ander inzicht in het leven gaan staan. Een ander inzicht zorgt er ook voor dat het onze handeling, hetgeen wat wij doen, eigenlijk gaat bewerken. Vertel mij wat je denkt en ik zal je zeggen hoe dat je gaat handelen. Dat is een uitspraak van iemand en ik ben kwijt van wie het is. Maar het is een waarheid als een koe. De Thessalonicenzen kwamen oog in oog met de levende God te staan en de boodschap van Jezus Christus, zijn verlossingswerk, en wat Christus voor hun had gedaan. En dat was zo mooi voor hun en zo kostbaar, dat ze zich totaal tot die boodschap wenden en ze lieten hun afgoden achter. En dat was blijkbaar gemakkelijk om die achter te laten. Nu, in die tijd waren misschien afgodsbeelden tastbare dingen, zoals beelden of altaren of allerlei dingen uit de natuur. Maar natuurlijk wij niks. Wij zeggen, ja, maar nee, wij doen niet meer aan afgodenbeelden en toestanden. Wij aanbieden geen afgodsbeelden. Maar een afgod, dat kan ook een idool zijn. Het kan een object zijn waar uw centrale genegenheid en toewijding naartoe gaat. Van ons hart. Dus in ieder van ons heeft een verscheidenheid aan afgoden of idolen die ons aantrekken. Dat kan gaan om geld, om een persoon of een relatie, een gevoel van prestatie, allerlei zaken. Iets wat eigenlijk u na aan het hart is, waar je voor gaat. Een idool kan ook een valse religie zijn waar je voor gaat, of een spiritualiteit, of een persoon die je in staat stelt om een bepaald gevoel van vervulling te hebben. Het kan zoveel vormen aannemen. En de waarheid is dat we allemaal gemakkelijk verstrikt kunnen geraken in andere dingen die de toewijding van ons hart vragen. Maar als mensen zien, zoals dit is aan de sense, wie Jezus is, wat de bevrijdende kracht is van de genade, en zien dan ook omkeren en achterlaten wat hun vroegere idolen waren, dat is het werk van geloof wat deze Thessalonicenzen deden. Dat was hun actieve werk. Ze lieten opzij liggen wat vroeger belangrijk was en ze richtten op iets nieuw dat voor hun zeer belangrijk was. Geloof het werk. Eerste punt. Tweede punt is, er wordt gesproken over het liefdeswerk, arbeid van liefde. Ook een sterk woord, hè, dat geeft iets van zwoegen en werken. Merk op dat in vers 9, het tweede gedeelte, rapporteerde de mensen het volgende, dat zij om de levende en waarachtige God te dienen. Dat was hun levenswerk. Een dienende houding naar God toe. Ze waren zo ontroerd en gemotiveerd
door hun veranderende, laten we zeggen, nieuwe relatie naar Christus toe, dat ze bereid waren om alles voor hem te doen. Nu, het is belangrijk om te werken aan de liefde. Het is geen arbeid om ons te bewijzen aan God of om een gunst te verdienen, maar arbeid dat geboren is eigenlijk uit liefde voor God. Omdat we getroffen waren door de liefde van Christus. Dat we ontdekt hebben hoe lief Christus ons had. Ze waren bereid om God te dienen, wat er ook gebeurde, en er was geen onderscheiding van het leven dat Paulus van Timotheus had gehoord of van anderen. Het derde element, het laatste element, is dat de Thessalonicense standvastigheid betoonde. Standvastigheid van hoop. En dat laatste vinden we ook terug in vers 10. Die Thessalonicense zijn zoon uit de hemel verwachten die hij uit de doden heeft opgewekt, namelijk Jezus, die ons verlost heeft van de komende toorn. Dit waren mensen die geworteld waren in de hoop van Jezus, in de hoop van de terugkeer van Jezus Christus. Veel vervolging hadden ze wel ervaren, en ervaren ze nog steeds, maar ze wisten wie de toekomst in handen had. Ze verwachten dat Christus, hun Heer en Verlosser, eens zou terugkeren als overwinnaar. Ze waren zich bewust wat dat voor hun betekende, wat die verlossing betekende, dat dat een hoopvolle toekomst was. Het principe van een gezonde kerk vandaag, ondanks de corona, waar we nu mee worstelen, is eenvoudig dit. Een gezonde en een groeiende kerk heeft een vitale verbinding met de levende God. En deze kerkgemeenschap is het werk van God zelf. En dit kan alleen, zoals het Thessalonicense, als we een andere kijk op het leven hebben, als we ons onderwerpen in het leven van de mensen om ons heen. En welke kernwaarden zijn belangrijk voor deze zichtbare verbinding? Waar moeten we onze focus op leggen? Wel, we hebben er juist drie gehad. Hoe deden ze dat? Werk van geloof, inspanning van liefde, volharding van hoop. Het gaf een troost te midden van beproevingen. Het gaf een gevoel van doelgerichtheid om te leven in dat dagelijkse leven en maar ook een hoop voor de toekomst. En als we een gezonde, groeiende kerk willen zijn, moeten we als geloofsgemeenschap gericht zijn op Jezus. Dat alleen zal ons veranderen. Dat is wat ons als gemeenschap, waar we als gemeenschap een verschil kunnen maken. Er was geen evangelisatieprogramma gaande in de kerk van Thessalonica. Daar is de kans niet voor geweest. Ze werden onmiddellijk vervolgd. Maar deze mensen leefden gewoon vanuit de geloofsgemeenschap in liefde voor Christus. Dat was hun drijfveer. En de gehele wereld om hen heen, die hoorde erover. En daarmee wil ik ook afsluiten. Veel zegen toegewenst. Ik hoop en ik bid dat ondanks deze coronatijden, waarin menselijk contact bemoeilijkt wordt, afgeraden wordt zelfs, dat we toch een hoop mogen zijn voor anderen om ons heen. Dat Christus door ons heen hoop mag geven voor anderen. Dat wens ik u toe. Amen. Het eeuwige leven schenkt.
Zijn grote naam van u tot in eeuwigheid. Dankt hem die alle dingen schiep. Prijs hem om zijn wondere kracht. Spoedig komt hij weer, weer in zijn heerlijkheid. Ja, al wat adem heeft, loft het Heere, Heere God. Afsluiten om met u de zegen te geven. Ik wil de zegen gebruiken van de eerste brief aan de Thessalonicenzen. Nu, daar staat broeders bid voor ons. Groet alle broeders met een heilige kus. Dat zullen we helaas voor later moeten houden. Maar bidden, dat kan zeker geen kwaad. En ik wil ook afsluiten met de zegen die Paulus hier uitspreekt. En hij zegt, de genade van onze Heer Jezus Christus zij met u allen. Amen.